laatste week van dit programma. Het voelt ook als een beetje de laatste week van deze zender. Dat is niet helemaal het geval, want hierna krijgen we nog een zwarte lijst. En daarna, tot het eind van het jaar, blijven de avondprogramma's nog wel gewoon doorgaan. Maar het zijn wel de laatste dagen van de ochtendshow van Radio 6. En hoe tof vind ik het dat als dan nog wat grote vrienden van dit programma langskomen. Paul van Kessel bijvoorbeeld. Ja, goedemorgen. Staande ovatie voor Paul van Kessel. Ja, dankjewel. Goed dat je er bent, man. Dank je. Vind ik leuk. Om te beginnen, Paul, voordat ik je mijn vraag ga stellen, heb ik een vraag van Simone, die kreeg ik vanmorgen binnen. En ik vind het echt wel fascinerend. Zij schrijft: hey Jaap, als je de gelegenheid hebt om te vragen, een vraag aan Paul van Kessel. In het liedje Keep Your Soul Together, daar zit in het begin een instrumentaal stukje dat klinkt alsof er een instrument opgenomen is en achteruit wordt afgespeeld. Dat deden de Beatles ook en de Red Hot Chili Peppers ook bij Under the Bridge. Klopt dat? Ik denk welk geluidje bedoelt u dan, vraag ik me. Ik denk dit. Wap, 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 wap. Ja, nee, dat is toch, dat is niet omgedraaid. Nee, dat is gewoon een effectje, denk ik. Ah, oké. Okay. Nou ja, dat is toch mooi opgehelderd. Ja, het is zo'n vintage keyboardje wat in de studio stond bij Casper Frenkel. Ja. En waarschijnlijk is daar wel nog een soort van effect bijgekomen, waardoor je dat misschien dat gevoel hebt. Nee, maar dat is niet. Nee. Het is dus niet zo. Nou, die is opgehelderd voor Simone. Bij deze Simone. Hey Paul, goed dat je er bent. Ja. Met dus een nieuwe single, de Sky van 6, hè, deze week. Ja, net nog op het randje. De allerlaatste. Ja, ik voel me vereerd. De laatste Radio 6 schrijf, Sky van 6 ooit. Ook wel met een mooie titel dan daarvoor, The Songs of Yesterday. Ja, het is wel ironisch eigenlijk. Ja, zo was het niet helemaal bedoeld, volgens mij, van ons uit ook. Maar hey, een nummer van een album. Een album dat uit is in Japan. Er is een album uitgekomen waar mijn eerste EP, Riot, en de nieuwe EP, die deze week ook kan, elk moment kan die online komen. iTunes en Spotify. Elk moment? Als ik nu ga kijken? Ja, kan elk moment kan die in één keer oppoppen. Poef. Oh, dat ga ik zeggen. Zal ik het gewoon nu maar, even spieken? Ja, jij vertelt rustig verder. Dan zoek er zijn ik dus twee EP's samengevoegd voor de Japanse markt. En nu komt hij ook eindelijk in Nederland uit. En daar ben ik heel blij mee. Ik zal even kijken. Nee, dit is hem niet. Nee, hij staat er nog niet bij. Ja, wie weet. Nou, wacht even. Dit is de single. Lekker voorbereid dit, hè? Nee. Nee, de EP zie ik nog niet online. Maar ik... Hij gaat komen. Drumroffeltje. De EP van Paul van Kessel. Hey, het is ook Senatorweek op Radio 6. Moeten we het toch ook even over hebben? Want dat is een man waar jij toch ook wel een beetje schatplichtig aan bent, hè? Schatplichtig, ja. Ja, dat is wel natuurlijk wel een grote inspiratiebron gebleken. Ja. De jongste Sinatra. Ja, en gek genoeg ben ik pas in zijn muziek gedoken na het conservatorium. Ik had in het laatste jaar conservatorium, hadden een soort big band uitvoeringen. Dus toen kwam ik een beetje in aanraking daarmee. En gek genoeg heb ik tijdens de studie eigenlijk niet zo heel erg verdiept in Sinatra. En ja, toen kwamen de jongste Sinatra's voorbij. Ja. En toen ging het los, ja. Wat is het nou aan... Ik ben natuurlijk geen zanger. Ik weet helemaal niet van zangtechniek. Maar wat is het nou aan Sinatra dat iedereen zo fascinerend vindt? Dat jij misschien ook wel zo fascinerend vindt? Ja, nou ja, je kan er heel technisch over gaan doen. Maar het is natuurlijk ook... Ja, het is gewoon de stem en de voice, het timbre. Maar ook zijn... Ik had laatst ook iemand van jullie aan de lijn. Die vroeg me ook van wat vind je nou zo bijzonder? En het is natuurlijk ook hoe hij met die tekst omgaat. Het is zo natuurlijk. Zijn frasering, weet je wel. Maar frasering? Ja, sorry, ik ben frasering. Hij timed niet alles, zeg maar, de melodie gewoon 1, 2, 3, 4, bam, zet hij in. Maar het is heel vrij. Dus het is alsof hij met je praat eigenlijk. Dat vind ik bij hem wel heel erg sterk altijd. Heb je dat van hem overgenomen ook? Nou ja, ik mag hopen dat ik iets daarvan mee heb gepikt. Ja, nee, dat is heel inspirerend. Vooral die tekstbeleving, weet je wel. Dus dan ga je dus heel vrij daarmee om. Ja, knap. Maar het is natuurlijk onnavolgbaar, denk ik. Ja. Maar nou ja, als mensen me een beetje vergelijken met Frank, ben ik altijd heel erg... Nou ja, dat gebeurt wel eens. Ja, dat hoor je wel eens. Ja. Ja. Sterker nog, Sinatra, gaan we het straks volgens mij ook nog even over hebben. We gaan er nog eentje doen, ja. Ja, dat lijkt me te gek. Wie heb je bij je trouwens? Want ik zie je gitarist zitten in de Ik heb Quinten Huygen heb ik bij. Dag Quinten. Goedemorgen. Een jongen waar ik al een tijdje mee werk, uit Amsterdam en zo. Want mijn band, op dit moment de pianist, die zit in Berlijn. Mm-hmm. Daniel van Picards, die op de EP te horen is. En op het moment ben ik eigenlijk heel veel aan het spelen met New York Round Midnight en mijn kwartet, Crooners Echo. En dan valt Joost Zwart nu even, die is een tijdje gewoon mee erbij. Maar ik dacht, laat ik dit gewoon lekker klein houden ook. Ja, vind ik mooi. Ja. Lekker 's ochtends vroeg.